Het is eigenlijk het uit vervlogen tien, het bloemtapijt. Ton, du hebt dat dan nog metgemaakt dat de hele straten versierd waren met bloemen, waar dan de processie door de ik kan me nog herinneren, in de 50er jaren waren het geen bloemen waard, gewoon gekleurd zeegspaan, hè, waar ze die tapijten van maakten. Nou, had ze bijvoorbeeld het vel, en had ze eigen haar en zo een remun. Ja, daar waren dan wieken die tegeneen de mooiste processie probeerden te maken. Ja, maar tegenwoordig zijn we het niet meer zo vuil in de straat al helemaal niet meer. Maar er is nog één plek in Remun waar toch nog bloemtapijten zijn, hè? Ja, gelukkig dat dat er nog is. Dan kan de jeugd van nu zien wie het vroeger ging. En ik vind jammer dat die samenhorigheid niet meer in die buurten is. De bloemtapijt, als ze wel zijn, dan moesten we naar de kapel in het zand. Hier is het bloemtapijt en het werd ieder jaar gelag. De zaterdag, nou 8 september, dan werd het geopend. Ik neem aan dat het ieder jaar een thema heeft. Wat voor thema heeft het dit jaar? Dit jaar heeft het iconen en symbolen. En de bloementapijt werd het gemaakt door vrijwilligers of hoe werkt dat nou eigenlijk? Alleen vrijwilligers. En de bloemen werden ook ter beschikking gesteld? De bloemen kregen we allemaal van de chrysanthenkweker en de gerbrekkweker. En dan nog winkels in de buurt. Wie voor werken ze dan te doen? Nou, ik zit van 's morgens 10 tot 's middags 5 uur op de knieën, 4 dagen 1 stuk. En verwerken met zo'n 30 vrijwilligers, maar er zijn er ongeveer, even kijken, een 15 die op de knieën zitten. En wanneer zit je eraan begonnen? We zijn morgen begonnen met de vakken te vullen, in te tekenen en dinsdag zijn we met het leggen begonnen. Je kunt komen kijken zaterdag, dat is het ene, 's morgens van 10 tot 5. En toen met de volgende week donderdag de 15e en om de donderdag om 4 uur, dat is het sluis en er werd afgebroken. Dus dan kunnen we iedere dag hier terecht in de kapel in de stad? Dan kun je komen kijken gratis en de rijbestelling is ook gratis. En waar Ger en vrijwillige bijdrage. Nee, maar daar. Ja, en het is ook zo leuk van ieder